Lokale media hebben een brief geschreven aan de gemeenteraad. Zij willen meer geld ontvangen voor een lokaal mediafonds in Arnhem. Chris Zevenhoven van nieuwsite Arnhem Direct legt uit wat het voorstel uit de brief inhoudt. Wat wij beogen met het lokaal mediafonds is om een bedrag te krijgen wat de gemeenteraad, het bestuur van de stad, beschikbaar stelt. Om eigenlijk ook de stad op die manier het bestuur van de stad te laten controleren. Dat er een onafhankelijke journalisten komen die producties maken over wat er in de stad gebeurt. Hoe de stad bestuurd wordt. Die burgers betalen belasting om die stad te kunnen laten besturen. Maar daar moet ook openheid over zijn. Het gaat over het contact tussen burger en bestuur. Er moet onafhankelijke journalistiek komen. Ziet u daar een probleem op dit moment? Ja, er is heel duidelijk een probleem. Er is een verandering gaande in de journalistiek. We hadden vroeger twee kranten. In de tijd dat ik hier nog werkte bij de gemeente Arnhem, had je de Gelderlander en de Arnhemse krant. En die knokten tegen elkaar op om het lokale nieuws zo goed mogelijk over de ronde te krijgen. Nou, die tijd is voorbij. De papieren kranten hebben veel minder abonnees. Die hebben een groter gebied waarvoor ze schrijven. En ook Omroep Gelderland dekt het niet helemaal af. RTV Arnhem is een lokale organisatie die heel erg zijn best doet, maar toch niet in staat is om met kwaliteitsjournalisten te werken. Nou, dat betekent dat je moet nadenken, hoe ga je dat anders doen? A, veel beter samenwerken met degenen die er nu al zijn. Hè? Dat is één, en dat gebeurt ook wel een beetje. En twee, een kwalitatieve impuls, een bedrag beschikbaar stellen om journalistieke projecten te maken. En dus meerdere verhalen over een onderwerp. Meneer Barancini, wat vindt u belangrijk aan zo'n mediafonds? Waar moet dat er komen? Het is heel belangrijk omdat het belangrijk is dat er pluriformiteit is in de lokale media. Het is belangrijk dat niet één partij of twee partijen berichten over wat er in de stad gebeurt. Mm-hmm. Maar dat er verschillende partijen met verschillende invalshoeken en verschillende kwaliteiten berichten wat er gebeurt in de Arnhemse samenleving. Kunt u dat eens schetsen? Hoe zou zo'n speelveld eruit zien, ideaal gezien in uw ogen? Ideaal speelveld voor mij is dat er één fonds is waar een boel geld in zit, een x-bedrag. Mm-hmm. En waar allerlei partijen die journalistiek bezig zijn kunnen aanvragen, mm-hmm, voor projecten die zij willen aanpakken. Mm-hmm. Om een heel simpel voorbeeld te geven, er zijn laatst 7 jongeren opgepakt op verdenking van radicalisme in Arnhem. Dan zou ik dolgraag een debat willen organiseren over wat is er eigenlijk aan de hand, mm-hmm, hier in deze stad dat dit gebeurt. Mm-hmm. Dat is de vorm die ik kies vanuit gesprekken. Debat. Maar je kunt je ook voorstellen dat andere partijen graag artikelen zouden willen schrijven over met een grote analyse, mm-hmm, over wat er aan de hand is. Mm-hmm. Of dat ze een groot internetartikel willen maken. Mm-hmm. Of daar kun je allerlei dingen bij bedenken. Het gaat er dus om dat het mm-hmm niet is voor het structureel ondersteunen van gebouwen of van mensen, maar echt voor het maken van dat soort producties. De komende weken praat de gemeenteraad verder over de impuls die zij aan lokale media willen geven.